moet ik schrijven? Oh, misschien kan jij daaronder zelfs opkeppen. Ik heb het beste ding ooit geschreven. Kijk, hè. Iets. Kunnen jullie ook zo niet tegen dat gevoel van krijt in uw handen? Ik wel. Ik wel. Ik krijt. Jij kan me ook niet tegen. Vinden jullie dan niet zot dat hier zo'n gigantisch lege muur gewoon staat om op te tekenen? Ja. Mila! Wat dachten jullie van Donen? Dat is echt eng. Super mooi geschreven. Goed, hè? Dank u. Super mooi getekend van jullie. Hallo. Hey. Wat zijn jullie aan het tekenen? Wij hadden hier een gigantisch lege muur gevonden, dus wij zijn hier een beetje aan het scribbelen. Ja, is dat wat staat erop? Stel je voor. De naam van ons programma. Oké, leuk. Wie ben jij? Ik ben Max van de Vlaamse Waterweg. Oké. Ja, wij hebben deze muur gebouwd. Oh, jullie hebben deze muur gebouwd? Ja, wel, dit is een stormmuur. Een stormmuur? Ja. Hier is allemaal water. Ah ja, en dan als er een storm is, dat niet over deze muur gaat. Ja, dat klopt. De stormmuur is er eigenlijk om de haven en alles wat hierachter ligt te beschermen tegen stormen. Stormen op de Schelde. Is dat iets wat meer en meer voorkomt over die stormen? Ja, jammer genoeg wel. Door de klimaatopwarming stijgt de zeespiegel. En de Schelde hier staat in contact met de zee. Dus als de zeespiegel stijgt, komt ook het water hier hoger en hoger. En er komen ook meer en meer zware stormen voor. En daarom moeten we ervoor zorgen dat onze huizen en ook de haven beschermd is daartegen. En moeten we dus dijken verhogen of stormmuren bouwen. Oké. En is er dan een bepaalde reden waarom dat deze muur zo hoog is? Is dat altijd gewoon deze hoogte? Of... Nee, het is overal anders. Het hangt een beetje af van hoe gevaarlijk de plaats het eigenlijk is. Hier in de haven zitten we nog redelijk dicht bij de zee. En hier is de muur 11 meter THW hoog. Wat betekent THW? Dat is een goede vraag. THW wil eigenlijk zeggen dat de muur hier 11 meter hoger is dan het zeewater in Oostende bij laagwater. Oké. Dus dat is eigenlijk een soort berekening dan, die muur, van hoe hoog dat het water of de storm zou komen. Ja. Dus deze muur is nu 11 meter THW en die moet er dus voor zorgen dat echt bij extreme stormen de haven nog altijd beschermd is. Ja, zou dat nu... Want als dat water komt, is dat wel echt heel hard. Dus zou dat sterk genoeg zijn of niet? Ja, je ziet het niet van aan de buitenkant, maar aan de binnenkant van de muur zit ook staal. Dus het is een heel sterke muur. Ah, dus niet alleen maar beton dan? Nee, nee, er zit ook staal in. Dus de muur is getest en die kan echt hele hoge golven en zwaar stormweer kan die trotseren. En wat doen jullie dan als het toch over de muur geraakt? Ja, we hebben berekend dat dat in principe niet mag gebeuren. Dus deze muur moet ons echt tegen extreme stormen beschermen. Maar we blijven dat berekenen om te zien of de klimaatopwarming nog verder gaat. En dan moet het misschien nog hoger worden ooit. Maar voorlopig zijn we veilig. Eens kijken. Heeft die appel? Zullen eerst de mannetjes. Ja, de mannetjes. Ja. Zet maar. Dat zijn eigenlijk de mensen hierachter. Misschien moeten we doen alsof hier de zee is. Oké. Goed. Moeten ze in een rij zitten? Ja, misschien wel, hè? Ja. Dat we kunnen zien wat de impact van het water zo, is. Doe ze zo of wat verder? Zo is goed, denk ik. Ja, en nu de muur ervoor. En zie dat hij hoog genoeg is, hè? Ja. Hier heb ik al een stukje muur. Oké. Zo. Dat misschien eens testen. Ja. Alsof er een stormpje komt. Ja. Of dat het de mensen al beschermt. Dat was al een goede storm, in uw gezicht. Nu had jij dus een muur nodig, hè? Ja, maar dat was er niet. De storm is hier, de storm is hier! 3, 2, 1. Oh, oh, oh. Ik zie hier heel veel water. Hij mag nog een beetje hoger, denk ik. Ja? Wat denken we hiervan? Ja, zullen we dat daarop zetten? Oh. Zo. Misschien kunnen we dat er zelfs nog op zetten. Wat denkt de Max? Ja, dat kan wel tegen heel zware stormen, denk ik. Die muur. Ja. Is het testen? Ja. 3, 2, 1. Storm op de muur, storm op de muur. Ach, op de muur. Hé, hey, zie. Nog eens. Oh my, wij zijn hier het hoog werkt. En droog. Het werkt ongelooflijk goed. Wat een storm. Ik denk dat het duidelijk is. Oké. Zo, hè? Superstorm, allemaal goed en wel. Maar wij hebben toch maar een supermuur. Maar ja. Ja. Goed beschermd. Bravo. Kijk eens. Hoog en droog.